Op 1 oktober dit jaar waard Joop Wittermans 64 en ziet hij 40 hier in het vak. En dat waard viert met familie, vrienden en goed kunde. En wij nodigen nu zelf ik uit. Goeie, welkom bij de K-route. In deze K-route laten we 3 reportages zien die we eerder dit jaar al eens uitsturen. Dus ze lijken nu in elk geval wel geschikt om nog eens te bezien. Joop Wittermans is 64 geworden en zit 40 hier in het vak. En daarom hebben ze vrienden een feestje voor hem organiseren. Murk Jaap van der Skaaf praten met hem over 40 jaar theatermaatje. In Tresor hebben ze de Universiteitsbibliotheek voor Frinsje gebouwd, want er is een hele soort over te vertellen. De Frinsje ter Universiteit gaat 200 jaar dicht en daarom weer er een tentoonstelling in Museum Martena. En het Interkerkelijk Songkoor van Ameland maken een voorstelling over een dramatische gebeurtenis die op 14 augustus 1979 plaatsvond, waarbij het 8 hinders verdronken. Op 1 oktober was Joop Wittermans 64 en zit hij 40 hier in het theatervak. Zijn vrienden wonen graag een feestje aan, maar dat wie Joop eigenlijk wat te volle drokt. En toen heeft ze maar betocht dat ze maar ook wat eten zoen en daarna dan wat stikjes dwan. Murk Jaap van der Skaaf die zocht Joop een paar dagen daarvoor alles eventjes op en toen hield ze het er even over. Vlak voor de tijd dat stopgeest, dan denk ik toch elke keer weer van waarom doe ik dit? Waarom ging ik elke keer haast dat ik het toneel op mat voor de eerste keer? Oh, hou daar nou toch mee op. Waarom? Waarom stien ik je nou weer ergens in midden in een stuk laan, in een locatieproductie? Of waarom stien ik hier in Venlo, in de 40 zitten 50 mensen, blauwgriezen permanent, klap eventjes. En ik klaar me weer aan en ging weer door dicht in een auto, 11 uur met het oog op morgen aan. Ja, jij weer in de tussentijd denk van ja, wat is dit? Maar waarom? Ja, waarom? Ja, blijkbaar had ik dat nodig om dat te doen. En aan de andere kant zeg ik wel, als het soms ergens komt, dat denk ik, ja, wat geweldig, wat leuk. Wat mooi dat dit vak doet. Liek is dan nog op die jongen die daar stiert? Ja, uiterlijk misschien net, maar qua instelling misschien ook wel, ja. Joop Wittermans is in Wielers een renommeerd acteur, maar in de roerige jaren 60 nog maar krek student aan de toneelacademie in Arnhem. Een hele naaie vrouw had er voor hem hierpen. Ik kwam uit Burgum en ik hield wel mij die nog niet op lofspullen en bij de toen nog Friese Toneelstichting en Breid in de Moondien. Ik kwam te squallen en nou, dat weer toen nog helemaal ja, beroemde Hans Stiemeyer rondom en Sim Vroom en al die mensen. Goh, ik zeg dat die zeg ik dan op televisie. Vroeger bij Beppe, toen die jongen weer toneel op televisie. En dan ging ik altijd naar Beppe daar, die televisie. Om dat te zien. Ik wist al vrij snel, ik denk, kijk, ik moet zien dat ik daar ergens te landen kom. Dat hij wat bad vannacht, toen gaan ze hem oppakt. Hier dan oproep voor Duitsland. Ja, kon wij het vrij laten weer. Je wil niet meer praten. Het gaat met jou net lang door. Hoe doe je dat? Je verhoor. Nee, nou, als ik me zeg, ik moest even weer in je sjen. Zou je smokelen? Weet je dat? 40 jaar later en Joop zijn cv liegt er net om. Hij speelt een rol in bekende films als Nienke, Van God Los, De Foeken en series als Vrouwenvleugel en Fort Alpha. En net te vierten stier er een hele protte op het toneel. Wat had hij al die tijd naaistrippen? Wat wie belangrijk voor hem? Dat ik een acteur of een actrice zocht die en ik zocht het personage, maar ik zocht achter het personage de strijd, de kwetsbaarheid, de durf en misschien ook wel tagaliek de relativering van die speler. En dat meisje wat erachter zit, dat vind ik mooi. Dat vind ik mooi. Het hoeft voor mij net zo tegenplak te wijzen. Nee, dat vind ik mooi. Ja, en sommige spelers hadden het en andere spelers weer net. Maar dat vind ik mooi. En dat is ook wat ik wil bezieken. Ik beziek het altijd toch wel dicht bij me te houden. Nee, het is spittig. Het is ja, maar degelijk, want het script is verder. Ach, het is opbouwend genoeg. Het is net tegen gevoelig. Ik ga het van de korten. Jufferbats, ik zou net beweren willen dat je ook in het had van de korten, maar ik bedoel. Koe het van de slachter. Ja, dat
mij ze te ha? Ja, vanzelf, juffrouw Bad, mij ze dat ha. Juffrouw Bad, zo'n joje nog net, alle klapsketen binnenvallen willen. Het kan me eigenlijk niet meer schelen wat goed of wat mensen ervan vinden of... dat zit mij. Het moet eerlijk wezen. Dat is punt 1. En punt 2, heb ik laatst een hele mooie uitdrukking van mijn zoon. Die hier zien, Zwansje, dus mijn pakers is de crash. En toen zei het in die lijst van, is dat net gevaarlijk? Maar als jij waar het zei, even tussendroog, maar dat is een heel ander verhaal. Is dat net gevaarlijk? Toen zei die vrouw, het is beter gevaarlijk spelen dan veilig vervelen. En toen dacht ik, dat is precies wat het om gaat. Ik verkeer bij mijn lang net, Prins, dat wist toch heel goed. Ik vreeg alleen maar om een lening. Een lidse lening en ik betaal iets zo gauw mogelijk waarom. Ja, maar ik ben gekke Gerrit niet. Kijk, als de bank al naar zijn centen kan fluiten... Is dat de sauwe tingst? Ik geef jou een goede prijs voor je land, jongen. Wat wil je er nog meer? Oermiliek. Toneel is een plak waar ik mij senang viel. En dat is een plak waar ik mij autonoom viel. En dat is een plak waar ik het gevoel heb dat ik mijn eigen beslissingen nemen kan. En ik verantwoordelijk ben van mijn eigen beslissingen. Ik had eens een keer een huisarts die zei tegen mij... ja, maar Joop, toneel is wel een redding. Dat klinkt hard, maar dat is ik wel zo. Ik kan me in situaties vaak net handhaven of net... of ik word dwars of verkeerd. En op toneel had ik dat net, minder. Wat doet u hier? Trix heeft misschien niet zoveel stijl als jij en jouw dure vriendenklikje. Het is een klote streek van je om de wijs te maken dat ze mee mocht naar het diner. Ik heb haar gezegd dat het me spijt. Ja, dat zal wel. Goed, dat hebben we dan ook weer rechtgezet. Kan ik nu weer aan het werk? Ja, maar eerst moet ik nog wat rechtzetten. En dat spijt me ook verschrikkelijk. Ik wens je natuurlijk nog alle goeds. Nou is het wel zo, tijdens dat belrondje zei ze van ja, vakmanschap, dat is iets van Joop, dat kan niet goed, maar hij is ook zo collegiaal. Toen dacht ik, nou ja Joop, wat maakt het uit? Ook een trofee voor de collega. Nee. En toen heb ik ook een punctualiteitsprijs uit willen reiken. Nou, en toen waren eigenlijk, ik denk we zijn er. Goede tijden, daar krijg je ook een prijs voor. Nee, maar ho. En toen dacht ik, toen had het Trip Wittebol ook een prijs. Vrouwenvleugel, dames en heren. Vrouwenvleugel. Leon van Zuilen in Zeggens. Ook een trofee. Ja, zo gaat hij door. 12 steden, 13 ongelukken. Een sommig in huis. Grijpsta in de gier. De co-assistent. En de laatste, met een mooie Soef Habibi. Een niet terugkerende gastrol voor het beste lijk ooit in Baantje. En dat is deze Joop. 40 jaar dienstverband. 40 jaar houdt het Nederlandse publiek van jou als acteur. Ze weten niet waar ze je van kennen. Maar de kop komt ons bekend voor. En daarom deze ring voor jou. Joop, het zij je gegund. Het zij je gegund. Ik zie zoveel collega's, maar niet alleen in het toneel, ook in de muziek enzovoort, die zichzelf belangrijker vinden dan het vak. Bij hem is het andersom. Hij vindt zichzelf niet zo belangrijk, hij vindt het vak belangrijk. En daar heeft hij zich aan vastgebeten. Het is nooit op de automatische piloot. Hij daagt zichzelf altijd uit om weer een stapje verder te gaan. Ook om weer meer te durven. Ook om mij uit te dagen. En dan kan ik hem weer uitdagen. Zodat je nooit elke avond op een soort gesapige
manier aan het spelen bent. Dus het is altijd eigenlijk nieuw. En dat is natuurlijk toneelspelen, want het publiek is op dat moment bij. En dat kan Joop heel goed. Ondanks die 40 years zit er nog iemand het temperament van een 25-jarige. Als je dochter zei ik, op scherp van de snede, elke dag weer. Altijd, altijd. Het is nooit goed. Het moet altijd, het moet nou hier en nou gebeuren. En als dat dan net gebeurt, kan het vreselijk dwars wezen. Maar als er dan uiteindelijk op het toneel staat, dan is hij heel onwijzig. Dan draagt hij een stik. En dat is van mij als toneelschrijver, dat iemand je teksten zelf verdedigt. Ja, dat is echt goud. Nog rond eind december is in Tresor een tentoonstelling over de Frencher Universiteitsbibliotheek. Omdat de Universiteit van Frencher 200 jaar lang dichtgiet. Een van de mooiste stukken in die tentoonstelling is een heel lief boekje dat ze bij tafel ontdekten in de Bibliothèque Nationale de France in Parijs. Via internet. De zegeningen van internet. Maar de meeste mensen die rennen hier voorbij. Hè? Wat missen die? Ja, nou, dat kan je bepalen wat een oor mist dat hier voorbij rent natuurlijk. Hè. Die historische sensatie, maar dat is een kwestie van natuurlijk van als je dat net in een holle bedenken kennen wat het is, dan denk je dat wel voorbij, ja. Een historische sensatie. Hier Haaien Bielstra doet er de eerste catalogus van de Universiteitsbibliotheek van Frencher onder eigen kregen. Een boekje uit sectie 101, waarvan ze het bestaan eerst niet eens afwisten, maar via internet erachter kwamen dat de Bibliothèque Nationale de France in Parijs drieën hier. De catalogus zou net alleen nog antwoord gaan kennen op de vraag hokkerboeken er winnen, maar ook hoe ze door de steeds in de kostopstel staan. Hier staat een tredje, dat betekent dat in kost tredje staat, bovenste planken, eerste boek. We zijn al van hoe het echt voor klapje. En het klappert, vastafieert dat in die andere boeken dat ze hier staat, klappert dat precies. Echt weer een sensatie. Frencher hier verneemt de universiteit die oprichtte waard in 1584 om in eerste instantie dominees en bestuurders op te leren. De waard doceert in de godgeleerdheid, rechten, letteren, geneeskunde en filosofie. De professoren waren goed in hun vak, maar ik wel een soortje ongeregeld. Ze mochten willen zien en ze vochten ik wel, dat ziet ik beschreven in de boeken die er gaan. Ja, het zijn heel gewone mensen, uiteindelijk. Ook de studenten konden er wat mooi. In dit boekje staat beschreven dat Pieter Stuyvesant van de universiteit oorskopt waard. We weten niet precies wat, maar waarschijnlijk heeft het iets met schulden te maken gehad. En hij is naar de West vertrokken en daar heeft hij zijn fortuin gemaakt en daar kennen we hem allemaal van. Maar uiteindelijk is hij begonnen in Franeker op de universiteit. Ja. Dit is de bocht van Guinee. Een van de oudste studentencafés is de bocht van Guinee. Hier kwamen professoren en studenten bij elkaar om een borrel te drinken, maar wat vaak uit de hoorn en ze elkaar geregeld de tint uitvochten. En het bijzondere van deze bocht van Guinee is nou nog steeds, hier today, dat alle Friese studenten die ons laten binnen bij een Friese groep van studenten in heel Nederland, hier tussen Christ en Atenij bij elkaar komen en dan hun symposium houden. Dat is nog van uw tijd? Dat is van uw tijd. Je moet niet aan duizenden studenten op één keer denken, maar 100 woonden hier wel. En je hoorde heel veel Latijn op straat. Want het waren niet alleen Friese of Nederlanders die hier kwamen studeren, maar bijvoorbeeld ook Hongaren of Duitsers of Fransen. En ja, je moest een beetje zoeken naar een gemeenschappelijke taal en dat bleek het Latijn te zijn. In de universiteitsbibliotheek staan de boeken aan het ket. Oors wie het net vertrouwd. Dat was de zoon van een professor, dat is de professor Amama, die een zoon en die had ongeveer 100 boeken stellen. En die had het presteerd om de ketten van het boek uit te slopen in de bibliotheek. En een groot part van de ketten achter de lambrisering, daar staat het beschreven in de stikken, verstoppen hier. Net alle ketten hadden daar verstoppen. En ze had uiteindelijk bij hem in een huis een stuk of zo'n boeken weer waarom van. Maar de rest van de boeken hier al terug verkocht. Toen is er nog een persoon van de universiteit naar Amsterdam te gaan, want het werd hier dat de derde boeken verkocht hier. Maar die had niet weer waarom vinden kent. En dat was een grote omslag voor de bibliotheek, dat er zo'n boeken op die manier eruit halen weer. Deftige heren wien dus net alle jaar, maar de meesten wel goed in haar vak moesten aannemen. Ze mochten graag een slokje en stien ik wel eens dronken voor de klasse, zoals deze Metsjes. Maar hij was wel populair. De Franse filosoof Descartes studeerde een schofke bij hem.
Descartes is echt voor hem naar Franeker toegekomen. En het verhaal gaat dat de filosofie van Descartes, je pense, dus ik ben, ik denk, dus ik ben, dat die hier in Franeker ontstaan is. Dus nou ja, mooier. Dat is een prachtig verhaal. Ja, dat is een mooi verhaal. Dat moeten wij geloven. Tuurlijk moet je dat geloven, ja. Je hebt hier het Sjaardema-slot. Ja, dat is het Sjoekelon nou? Dat is het Sjoekelon, waar de PC elk jaar plaatsvindt. En dan loop je hier de Vijverstraat in. Ja. En daar vind je dan de hoofdingang van de universiteit. En met hier de Academie Kerk. Iedereen die naar binnen gaat bij een universiteit leest als eerste het motto van de universiteit. En dat wie deze drie worden. Voor Christus en de kerk. In dat witte gebouw is de universiteitsbibliotheek is daar west. Wat je nu ziet dus in Tresor, die boeken ben op een gegeven moment in 1811 of 1910 alle jaar naar Ljouwen gaan. En die boeken die je daar nu ziet, die komen oorspronkelijk hier dus in de universiteitsbibliotheek waar. Achter de bibliotheek wie de snijkamer met lieken die op me snijd waren om de studenten te leren hoe het menselijk lichaam in elkaar ziet. Maar de gewone Frenchieter mocht daar ik graag komen. Elk onderdeel van het lichaam wordt uithellen waard. Dat gaan toont en besprutsen en trojoon onder het publiek, zodat ze het al heel goed bestuderen konden. En dat kan krijg zo lang terug dus dat het hele liek ontleed weer. En de collector dan kon ze dat prepareren, vandaar dat die skeletten hier staan. Dat ging die Frenchies daar ik staan, skeletten staan er ik. En die werden dan prepareerd dat je dus dat dan ik als studieobject broeken kon. Dit weer echt fout gemaakt. En ik heb wel jet en wel lezen dat er altijd een grote belangstelling voor wie. Vooral in de wintermaanden wie natuurlijk net zoveel te doen dan in de stad. En dan kon ze hier tenminste heen gaan. In Frensie gaat de tentoonstelling benamen over het studentenleven in die tijd. En de portretten van de professoren hingen er al hier. Het is een fantastische collectie. Als collectie is hij heel bijzonder. Het is waarschijnlijk de oudste collectie professorenportretten in Nederland. Ouder nog dan die in Leiden. En ja, dat maakt het zo ongelooflijk bijzonder. Zij is 14 augustus 1979. En op Amerongen werd elke nieuwwest doorhest. Dat weer de dag waarop 8 hinders verdronken die de reddingsboot het water inslepen zoen. Er waren al je meisken bij, vreselijk verhaal. Het interkerkelijk Sjonkoor van het eiland die had er een voorstelling om maken. De gelegenheid van haar 60-jarig jubileum. Paardenkracht, mannenmoed. Het is eigenlijk gewoon dat ze een beeld willen geven van hoe het reddingswezen eigenlijk ontstaan is. En als koor hadden ze iets van, nou we willen eens een keer wat anders dan wat we doorsnee doen. Dus toen kwam het idee op het reddingswezen. Dus daar hebben ze over gebrainstormd. Ze hebben Wilco Berga gevraagd om de tekst te schrijven.
Dus die heeft 8 liederen geschreven die allemaal een fase of een momentopname of een bepaald iets als item hebben. En het is dus ook niet echt een chronologische volgorde, maar het zijn elementen die te maken hebben met het reddingswezen. Dus de sfeer op het eiland, wat gebeurt er als er nood is. Dan wordt iedereen bij elkaar gehaald en bop, die stoomfluit gaat en dan gebeurt er wat. Die paarden die komen naar de hekken, weet je, je merkt gewoon dan ontstaat er een bepaald soort energie op zo'n eiland. Dus dat heeft iedereen in de greep, om maar zo te zeggen. En ik heb dat zelf dus ook een keer meegemaakt. Nou, ik vond dat heel indrukwekkend. Vooral dat je voelt hoe die kracht van die paarden. En als ik al wel hoor dat het onderstel is al 4 ton. Die boot is al 4 ton. Dus dat is 8000 kilo wat 10 paarden moeten voorttrekken. Dus ja, dat is bijna dat 1 paard 1000 kilo moet trekken. Nou, en dan zie je die beesten zich helemaal aanspannen. Nou, dat is echt, en dan hoor je dat geratel van die. Nou, dat vind ik echt, dat gaat echt helemaal door je heen. Dat is echt prachtig. Oene de Vries weer goed 40 jaar lang voorman bij de reddingsdienst en hij had een figurantenrol in het stik. De ramp in 1979 weer voor hem een dieptepunt. Maar het is op het eiland en in de voorstelling beslist geen taboe. Ik vind het, voor mezelf, ik vind het mooi dat gewijd is voor al het accent reddingwoord, paardenkracht, mannenmoed. Ja, vind ik wel mooi. Was u een moedig man? Moedig? Nee, moedig weet ik niet. Nee, dat denk ik niet, althans. Niet op het water, want daar moet ik niks van hebben. Bij de ramp in 1979 verdronken 8 hinders. Doet de trailer waar onze vast zitten onverwacht in een diepte te lonen kwam en zonk. Oene zich bij de drama 2 van zijn eigen hinders verdrinken. Het was natuurlijk een ontzettend triest gezicht en ook een ontzettend nare gewaarwording toen je dus zag dat de 2 van je paarden met nog 6 paarden van andere voerlieden daar voor je ogen verdronken. Dat is iets wat je niet licht natuurlijk vergeet en misschien je leven lang niet. Ik heb altijd gezegd, het is heel goed, gelukkig dat er geen mensenlevens mee aan niks waren, want dan had de zaak nog veel erger geweest. Kun je merken dat meesten hier net bij stilstaan willen? Ze willen er wel bij stilstaan, maar we moeten er geen drama van maken. Dat is het eigenlijk ook. Dus dat lied is echt prachtig. Dat heeft een bepaald soort sereniteit. Respect ook. Maar ook niet zo van jongens, nu moeten we allemaal de zakdoek erbij halen. Maar het is letterlijk even een soort moment van stilstaan bij dat belangrijke moment. Het zit erin en daarna gaan we gewoon, het leven gaat ook weer gewoon verder. Is dat een treffende titel, Mannenmoed? Is dat wel een goede omschrijving van wat? Ja, vind ik wel. Zo heb ik het maar vertaald. Paardenkracht, kracht van een paard. Mannenmoed, moed van een man. Moed van een man. Maar de ene man is moediger dan de ander. Maar ik heb ontzettend respect. Ook, want mijn grootvader, die heeft nog op de Riemen gezeten, op de Riemen. Nou, dat was natuurlijk een heel ander verhaal. Maar ik blijf de grote waardering te hebben voor toen, maar ook de mensen die nu nog die boten bemensen. Dus dat vind ik moedige mannen, ja. Dit weer de laatste kaartroute van dit jaar. De komende weken zullen we wat vakantiedagen opnemen, maar over januari dan binnen we er weer. Bedankt voor het zien, goede kriesdagen en ontzettend.